Hoi allemaal, mijn naam is Milan. Ik sta hier vandaag bij Festival Vestrock hier in Hulst. En zoals je ziet, het begint al lekker druk te worden, dus kom, laten we lekker gaan kijken. En zijn jullie een beetje bier drinken of andere alcoholische dranken? Wat vinden we van bier hier? Lekker of denk je van Ik klaag niet. Ik klaag ook niet. Nee, ik vind het prima. Ik zie al een beetje water in de ogen, dus ik denk dat er al wel een paar doorheen zijn gegaan. Een paar. Komt iemand later aan. Ik klaag niet. Ik zie één rosé biertje, van wie is die? Ja, voor mij. Met dit weer moet je wel goed drinken. Ja, dat zeker, dat zeker. En gaan er bij jou een paar biertjes in? Oh jawel hoor. Kijk, dat is fijn. Geweldig festival natuurlijk. Hè. Het festival dat staat als een huis. We zijn al meerdere jaren hier bezig en ik heb echt waardering voor al de mensen, de vrijwilligers die dit doen. En dit zijn nou twee vrijwilligers die de camping runnen, dus daar heb ik zeker ook waardering. Hoe zijn jullie hier beland? Op zoek naar een eerste festival om met mijn dochter naartoe te gaan. En dit lijkt me wel minder massaal dan Lowlands Pinkpop. Hey, ik zie dat jullie lekker aan het eten zijn. Welk eten zou je hier nou echt aanraden? Dit is het eerste wat we gegeten hebben. Nou. Dus, Ik vond de pizza daar echt heel erg lekker. Salami pizza was heel Okay, dus de pizza die moeten mensen zeker gaan halen. En is het frietje ook lekker? zeker. Nou, de muziek is hier lekker divers. Wat vind jij van de muziek hier? De muziek altijd top, redelijk variërend, altijd mooi, voor iedereen wat wil. Hey, wat is jouw favoriete soort muziek hier? Ja, de betere gitaar. Okay, nou, jullie zijn natuurlijk hier bekend in de buurt, maar dit is volgens mij, als ik het goed mijn research heb gedaan, jullie eerste keer op Vestrock, toch? Ja, zeker, dat klopt man. Zeker. En wat was de ervaring bij jullie eerste keer Vestrock? Boah, dat was echt was een beetje niet te bevatten man. We speelden natuurlijk in de Kapel en het stond ramvol gewoon. Het was afgesloten, er was extra security omdat we gewoon naam hebben, weet je. Het was een wall of death die overal, die heel de Kapel in elkaar nam. Het was intens man, het was echt een lijpe show. Het was echt sick. Ja, ik deel precies dezelfde mening, want de keren dat ik omhoog keek naar het publiek was het helemaal los. Het was echt helemaal los en de energie was zeker aanwezig. Dus. Ja, ik heb zelf inderdaad de morspits gezien, die waren nogal flink. Was er één morspit waarvan jullie dachten van oeh, als dat maar goed gaat? Nee, dat denken we eigenlijk nooit man. Het is, je hebt gewoon regels, soort van ongeschreven regels man. Daar gaat nooit wat fout eigenlijk. Geloof mij maar, daar gaat bijna nooit wat fout. Als jij valt, voordat je de grond raakt, word je meestal opgevangen, dus dat komt altijd wel goed. Van plan volgend jaar weer terug te komen? Vestrock, vraag ons, wij staan hier gewoon jongen. We slopen het hier, het komt echt wel goed. Zeker. En als het niet op het podium is, dan is het in het publiek. Hè. Zeker. Nou, Vestrock, als jullie kijken toevallig, jullie hebben het gezien. Mensen gingen helemaal uit het dak, dus nodig ze weer lekker uit. Nou, dat was de eerste dag van Vestrock. Ik hoop dat jullie er net zo van hebben genoten als wij hebben. En dan, ik zie jullie morgen. Doei doei!